Tijd voor een nieuwe Expert Talk. In een Expert Talk vragen wij deskundigen om hun mening over uiteenlopende onderwerpen. We spreken dit keer met twee experts van BDO over het oprichten van een onderneming. In Nederland en België bestaan hiervoor verschillende regels. Wie erover denkt om in het buurland een bedrijf te starten, dient zich goed te laten informeren. Er bestaan diverse mogelijkheden tot internationale samenwerking. Nou, wat we in de praktijk vaak tegenkomen zijn toch samenwerkingsverbanden tussen Belgische ondernemers en Nederlandse ondernemers. Die kunnen bijvoorbeeld vormgegeven worden doordat er in Nederland een Nederlandse vennootschap wordt opgericht. Meest gangbare rechtsvormen in Nederland, BV of de NV. NV is meer bedoeld eigenlijk voor beursgenoteerde organisaties en de meest gehanteerde rechtsvorm is inderdaad toch wel een BV. Om als Nederlander te starten in België, dat is niet zo'n moeilijke aangelegenheid. Er zijn heel wat gelijkenissen tussen Nederland en België voor de opstart van een onderneming. Het traject loopt min of meer gelijk. Wanneer je vanuit Nederland activiteiten wenst ontplooien in België, kan je dat eigenlijk op diverse manieren structureren. Nu, de meest courante hiervoor zijn de BVBA, zijnde de besloten vennootschap met beperkte aansprakelijkheid. En daarnaast heb je de naamloze vennootschap, de NV. Bij de oprichting van een bedrijf krijgt een ondernemer te maken met regelgeving vanuit de overheid. Het proces verloopt in beide landen ongeveer hetzelfde. Je moet vooral rekening houden dat het een vrij formalistisch gebeuren is. Je bent verplicht een aantal wettelijke formaliteiten na te leven. Die zijn er zowel in België als in Nederland. Het is gewoon belangrijk dat je je goed laat begeleiden, dat je weet welke stappen je moet nemen en dat je er geen overslaat, om te vermijden dat je op het einde van de rit toch niet daar staat waar je dacht te hebben gestaan omdat je iets bent vergeten. Je hebt in België ook een oprichtersaansprakelijkheid. En dat betekent dat je als oprichter mee aansprakelijk kan gesteld worden wanneer je vennootschap over kop zou gaan binnen de 3 jaar na haar oprichting. Concreet, wanneer je een faling hebt binnen de 3 jaar na oprichting en uit het financieel plan zou blijken dat wat je daarin hebt opgenomen, zoals het kapitaal en dergelijke, ontoereikend was om een normale bedrijfsactiviteit te leiden, dat je als oprichter mee aansprakelijk kan gesteld worden voor de schulden die de vennootschap nalaat. Nou, de oprichtersaansprakelijkheid zoals die in België geldt, die kennen we in Nederland niet. Het is wel zo dat de oprichters gedurende de oprichtingsfase persoonlijk aansprakelijk zijn voor de handelingen die ze zeg maar voor de oprichting verrichten. Die vervalt nadat die handelingen bekrachtigd zijn. Dus de vennootschap wordt opgericht en vervolgens worden de rechtshandelingen die in die oprichtingsfase zijn verricht, die worden bekrachtigd en op dat moment vervalt die persoonlijke aansprakelijkheid, terwijl die in België nog doorloopt. BDO Nederland en BDO België werken op dit gebied intensief samen. Klanten zijn hierdoor verzekerd van een snelle dienstverlening. De meerwaarde van BDO in dit soort trajecten is toch dat de communicatieve lijnen natuurlijk heel erg kort zijn. Het is heel makkelijk om informeel contact op te nemen met de Antwerpse collega's, om heel snel te schakelen. Daar heeft de klant rechtstreeks voordeel bij, want het gaat snel, het is kwalitatief goed. En je zit natuurlijk ook nog met meerdere disciplines. Wanneer we een Nederlandse klant op bezoek krijgen, die een aantal specifieke vragen heeft, zoals de opstart van een onderneming in België. Dat we in dat geval ook heel makkelijk contact opnemen met onze Nederlandse collega's. Bijvoorbeeld met Jolanda van het kantoor in Eindhoven, dat eigenlijk een grenskantoor is voor België. Om net eens af te toetsen van hoe loopt dat specifiek in Nederland? Omdat je dan ook makkelijker een aantal dingen kan uitleggen aan die Nederlandse klant. Omdat die zaken voor hem net iets vertrouwder zijn. En dat je dan eigenlijk kan uitleggen van eigenlijk is dat hetzelfde als in Nederland, maar in België heet dit zo of doe je dit zo.